Start. Yes! Goeiedag zijn mijn Home Choice drinkers. Als vriend Visa, die trots geworden biefblok in mijn own insurance. Gelijk van voor en achter. Ik kom Mossagpad toe. Op die badlijn. Aan die koepen. Yo, gaanspits. Nou, mijn Home Choice vandaag is ons hier bij Easy Bowl. En zoals jullie kan zien, mijn Home Choice. Hulle verkoop alles is op doelgoed hier. Yes, kijk hier. Zelfs uw zakken als je wil op een tour gaan, die zakken. Kom eens een beetje nader. Yes. Kasten voor jou. Huis, als jij wil, huis lekker patse kant op brengen. Look hier. Je kan lekker zat. Je kan lekker patse kant op komen. Zo, kom kijk hier bij Easy Bowl. Je ziet al verf, zoals jullie kan zien. Weet je die mensen die verf. Lekker satierbanken. Als je alleen het bij je satierbanken. Yes. Je zitkamer in die middel. Voor die handzakjes. Zo kom patse kant toe naar Easy Bowl toe. Kom kijk waar het Easy Bowl voor jullie. Dat is je alle kom pat toe. Weet je die mensen? Yes. Kijk je kombuis. Heel lekker kom alle pat toe voor je kombuis. En dat is goede kwaliteit. Yes. Voor je kamer. Zo kan je lekker in die spiegel staan en kijk wie je is. En wat je is. Yes, kijk, ik is gebouwd om te bouwen. Ik is gebouwd zoals een lunchbar. Yes. Mijn Home Choice. Zo gaan we aan ceiling. Voor die dakken zo aan. Yes. Pat toe. Kijk, zal het zelfs dieren ook. Die zullen dieren. Als je iemand zo'n huis opzet of je huis zit dier, like die, goed die kan die pad toe komen. Kijk, zal het zelfs stoels, alles wat mal is. Zoals jullie kan zien. Zagen. Die mensen komen pad doen, kijk, dit is op doen goed. Ik slaat voor jou met die riegraaf. Ik slaat voor jou met die riegraaf. Zo kom pad toe. Kom kijk, alles voor jullie in de stoel. Guys, als je alleen. Ik weet jullie, kijk me nu van achter, maar zo uit. Spijkers. Alle tools. Als die zo voor jullie. Zo kom pad toe en kom. Kijk waar de harde waren winkel in Victoria West voor jullie. Kraankoppen. Voor je zinkbak. Die mensen komen pad toe toiletpijpen. Yes. Zo kom pad ze kant toe. En kom kijk waar de harde waren voor jullie. Als dat doelgoed die 100% op je pad. En hulle kom pad ze kant toe. Jullie wat van Victoria West is. Plaats plekjes. Binnen Victoria West. Buitenkant Victoria West kom pad toe. En kom kijk waar de harde waren voor jullie. Kom. Kijk eens jouw stoven op. Kijk hier zo. Stoven het hulle ook. En daar is die flatscreen TV's. Yes. Niet een ding van die mensen op doelgoed is 100% op je bedrijf. Als jij nou zo'n paar bedragen scoort in je huis. Kom kijk. En billijke prijzen. Billijke prijzen. Kom pad toe. Yes. Kom pad toe. Als je alleen begrafenispotten. Begrafenispotten en alles wat maar is. Zo je kan hier niet meer slopen. Als je wil voor jou wat braadsbouw, is die braadse hier. Kom pad toe. Kom pad ze kant toe. Yes. Guys. En waarom jullie buiten wijs? En waarom jullie buiten wijs? Kom. Die is wasmachine ook. Kom aan wasmachine. Welke prijs? Hou op met Johanna was. Die zullen kom pad toe. En laatste zullen we er goed wijs. Hulle het zelf stenen ook. Hulle het zelf stenen ook. Zoals jullie kan zien, hulle het stenen ook. En hulle deliveren. Delivery is net 50 rand. Zo kom pad toe. Delivery is net 50 rand. Guys, die steels ook. Als jij zo'n beetje wil, je huis netjes wil binnen, zo teels. Die is Jojo tanken op. Ik als reeds gebouwd, zo zit Jojo tank. Die zei, yes. Guys, zoals ik zie, die stenen. Die is alles, die is teels. Die teels is aangetrakt. Zanken. Als je zo'n beetje je dak slaat, kan je prachtig. Niet je van dat doelgoed, dat is 100% op je pad. En dat is dat. Mijn mensen, kom loeren bij Easy Bowl. Die zal je spijt wezen. Kwaliteit. Geskikte prijs voor jou. En een prijs wat in je zak past. Jullie moeten gezien dat daar het een blinkele baan en alles wat mooi is.
I see.